Ja, Wim de Korte, het is amper een jaar geleden, maar hier staan we weer. Je moet de boel weer rechttrekken. Hè? Ja, het is 8 maanden geleden, hè, 26 maart. Goed, ja, het is nu zo, beleidsbeslissingen zijn genomen. De situatie is zo dat Adrie deze morgen vertrokken is, zeg maar. Ja, de feiten zijn er, dus nu is het aan mij, ja. Het is de tweede keer dat jij als assistent-trainer hoofdtrainer wordt. Wil jij op de duur niet meer? Nee, ik ben eigenlijk lang hoofdtrainer geweest. Ik heb bewust 3 jaar voor het assistent-trainerschap gekozen. Ik had ook nooit verwacht dat ik eigenlijk 2 keer zo kort op elkaar zou moeten overnemen. Natuurlijk, er zijn andere beslissingen, andere mensen die beslissingen nemen. Of ik meer wil, wou ik eigenlijk maar in juni 2014 uitmaken. Ik ben er zelf eigenlijk nog niet uit waar mijn ambitie ligt. Ik had er bewust voor gekozen nu. En zo leef ik ook de dag van vandaag als assistent-trainer. Situaties kunnen veranderen, maar dat betekent niet dat mijn ambitie daarin verandert. Ik moet er zelf nog eventjes over nadenken.